abonneer nog even op Viva's kanaal. Oké, nu ben ik meer eng. Nog steeds Viva Verbaan. En abonneer en like op haar kanaal. En ook op mijn kanaal. En we gaan de appel eerst proberen. Gewoon één keer even in mijn mond doen. Want zij komt ook nog te voorschijn in deze video. Lekker. De volgende is de aardbei. Niks aan de hand. Iets zijn eruit gevallen. En dan gaan Viva tevoorschijn topperen. En 3, 2, 1. En ja. Tadaa! Wat zullen we verder doen? Wat heb jij? Zit jij niet eten? Heb je gewoon bij mij gepakt? Nee, van mij. Echt? Nee, jij hebt van mij gepakt. Maar we gaan naar de laatste, we gaan naar de cola smaak. Die moet ik er nog even uithalen. Die ken ik al. Die eerste twee. Die kom even naast me zitten, nu zie je het. Auw. Ik ken ook veel. Ja, dit is de cola smaak. Dat niet, dat is Viva. Ik heb hem geknipt. Pak hem. De cola smaak. Oeh, oh, lekker. Oeh. Wil je normaal? Gaat normaal. Gadver, eet hem helemaal op. Nee. Misschien wel, maar ik weet niet zo meer. Echt lekker. Moet je zeggen. Ik ook. Dit is nog niet alles hoor. Dat je niet in één keer denkt, oh nee, dit is het einde van de video. Wacht. Ik ben nog iets vergeten aan mij. Hupsakee. Moet even op Viva wachten. Ik was zelfs vergeten op mijn kanaal, dus dan doe ik het lekker op een Zoals kanaal. op haar kanaal de chocolade vergeten. Ja, Dan gaat ze even op mijn kanaal laten zien. Dus dit is de chocola. Van Albert Heijn, hij was nog niet uitgekomen. ja, 50 cent. Ja, 5 Dus we hebben gewoon meteen 2 gekocht. Ja, 1 euro. En ik ga zo deze. Nee, ik ga zo hier eentje van proeven. Maar je denkt, Poos, deze heb je al geproefd, maar er zijn meerdere smaken. Deze had ik de vorige video geproefd. Deze. Deze nog niet. En deze ook niet. En deze. Die ook niet. Ik ga niet helpen. Hij is dood. Nee, Damme! hij is dood. Ik ga hem even weggooien hoor. Waarom weggooien? Dat is zonde van... Nee. Dat is maar snoep. Hoe kan ik jou praten tegen die snoep? Oké, kijk. Ik wil ook een stukje proeven, mag ook. Ja, 2 stukken. Ja, ja, ja. Het eten van me halen. Ik breng het voor mij dat. Lekker. Hoe zit ik? En? Ik weet niet wat ik wil zeggen.
onze hond. Dat is Milo. Hier is hij. Ik kwam even op Zet ze bezoek. maar neer. Ik wil hem lekker op. Wie? Oh, ik heb allemaal snoepje liggen. Niet slim. Zet ze maar neer. Milo wil geen snoep. Milo wil ons. Nee, Milo, ja. Onze liefde wil. Milo, wil gewoon mij. Lieve hond. En we gaan nu naar de, hoe heet ze? Hey. De Meo. Ik kan het niet uitspreken. Hoe spreek je dit uit? Dit? Mamolia. Nee, helemaal niet. Ik laat hem even hier neer. Geef hem Ik even weet niet mij. hoe dit heet. Er is een haarboom, maar... Nee, maar van mij. Jij Ja, hebt deze, oké. jij hebt deze nog niet geproefd, dus jij mag deze ook proeven. Deze heeft zij nog niet geproefd, deze had ik wel geproefd. Is het een kauwgompje? Nee, Oké. ik heb een cola smaakje. Agatha. Zo vies. Zo. Wat de deur in. Ja, dat is ook de Mijn hoofd. Van mij. Grapje, Bo. daar heb ik niet aan gekookt. Zeg je dat? Gooi hem hierin. Gooi hem hierin. Auw. En we gaan naar de Mijn volgende. verrassing. Wat is jouw verrassing dan? En ze is zo. Hoe kan het zo snel? Het is heel belangrijk. Wat is het dan? Vonklei. Oh mijn god. Het ruikt zo lekker. Het is lekker speelnummer. Buddy is lekker speelnummer. Oh, gatter! Neem op eens op dit. Ja, jij moet die nog proeven. Gadverdamme. Ik ga hem dan ook proeven. Wie gaat er eerst proeven? Ik kan. Oké. Ik heb betaald. Ja, met ons geld. Dus dan is het eigenlijk meer mijn geld. De 1 euro is waar van mij. Die had ik. Ik ga kijken of ik het... Ik ben blut. Ja. Het is 101 euro, dus ik heb maar 50 centjes. Hoe kan je dit ding om? Oké, ik heb het even goed. Maar het ziet er zo vies uit. Je moet hem nemen. Maar waarom is die grijs? Dat staat er niet op. Nee, die is krijg ik. Wacht. Die krijg ik wel open. Hier is de schaar. Ja, poepie. Ik wist het ook al, maar ik wist niet waar de schaar lag. En kijk, dit is die putty.
klein. Oh, een vonklei. Putty is iets anders. Ja, zou ik de putty bij je hebben? Nee, Van jou. nee. Van mij. Ik pak die van mij wel. Hij ligt nu op de grond. Ah! Ik ga eens erop kijken. Hij is gewoon al 10 minuten bezig, hè? Nee, nog lang niet. Ik heb gewoon een gele kleur. Zij is een witte saai. Ik pak mijn putty. Ik heb een gele, maar nu ga ik even jullie uitpakken. Waarom heeft ze het nog steeds niet gedaan? Een klein knipje erin. Oh, kak. Dat is niet echt slim wat ik deed. Dat is niet heel. Zo, kijk, dit is putty. Ziet er heel mooi uit. Hetzelfde wat je met slime doet, dus je vingers zo Nee. indrukken. Dat moet niet. Dan kan je hier gewoon Dat ook kan. doen. Dat kan. Wat doe ik met mijn lolly eigenlijk? Hier bij de toilet hoort. Ja, je moet hem gewoon in het toilet tippen. Kijk. Ik ga hem er gewoon even uithalen voor jullie. Echt, moet ik hem in een echte toilet tippen? Ja, doe Nee. maar lekker in het toilet. Nee. Nee, wat denk je zelf? Natuurlijk niet, joh. Waar is het? Oh, daar. Wat ik deed met het vonklei, ga ik nu ook doen met de putty. Vallen op mijn slipper. Hij is al 12 minuten bezig. Hoe kijkt de tegenrad naar me open? Ik gooi er geen putty tegen jouw telefoon aan. Alsnog, als die kapot was, had je een probleem. En ik wist... Hij is kapot. Nee. Dus... Ik pak die lolly en ik uit. Denk krijg je niet open. Ik maak hem weer open. Wacht even. Boom, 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 boom. Duurt lang. Duurt lang. Duurt lang. Kijk. U hebt alle... Gadver, het ziet er zo smerig uit als je dat doet. Oh. Wat doet ze nou? Ze gaat het hele huis door. De bril ligt ook nog echt op. Dit ding kan je niet open. Hup, even eraf knippen gewoon. Ik gebruik echt de hele video als beschaar.
ik ook eigenlijk een beetje verkeerd. Ik ga gewoon een stuk eruit knippen. Dat stinkt een beetje. Oh. Ik heb hem eindelijk open gekregen. Nee, dat hoeft niet. Ja, nou maak ik me dan in de verm. Dat duurde langer. Dat wil ik niet voor jou doen. Gadver. Ah. Ik wil het niet van jou een keer kopen. Nu heb ik die van haar op. Dat is eigenlijk best lekker. Kan ik niet tegen. Maar het is echt. Ja. Nog een reepje pakken. Samen lekker doen. Ja, maar als zo'n snoep komt. In de week op keek zij als eerste naar snoep. En ze wou gewoon snoep. Alleen maar. Het enige was we daar op geslikt. En voor de rest gewoon chocoladerepen, snoep. Blijf van mijn voet af. Auw! Jee! Ik kom kijken tegen de tafel. Jee! Ken je dit? Pineapple pen. Bij een appel. Appelpen. Kijk. Pineapple chocola. Pineapple lolly. Chocolade lolly. Zing het maar. Ga je aan de kant? Nee, zing het. Ik heb een dansje. Doe maar. Zing het nou. Nee. Pineapple pen. Pineapple. Een appelpen. Appelpen. Pineapple pen. Pineapple. Oh, give me an appelpen. Je zult dus soms lekker ook dan weer niet. Weet je wat ik gewoon doe, mensen? Dit wordt het moment. Ik ga ze samen tegelijk doen. Wat? Ik ga die twee samen tegelijk doen. Deze? Nee. Dit. Dan. Ik heb ze allebei gedaan. En van de mijne zit er een beetje heel veel op. Ik ga proeven. Waar glaasje? Water. Dan zat het er nog echt niet. Dan sta je niet op als je daar gaat. Wat doe je? Waarom ga je dan onder de tafel kruipen? Ze heeft er echt niet door dat ik dit doe. En ik wil echt nog wat water. Pak maar lekker. Hey! Zet er gewoon, het is niet onder. We gaan er nog aan. Maar dan moet je niet weglopen.
Deze heb ik gewoon van de kruidvat. Hoe gratis? Ja. Hoef ik niet. Ik kan alleen even ruiken hoor. Ik kan alleen even ruiken. Hoe gaat dat beetje? Hallo Miguel, in de party world. Ik ben Zet hem even op. Zet hem even op. Oké. En mijn is leeg. 7%. Oh. Zet hem even op de snelheid. Het kan gewoon wel. Dat niet? In de Barbie world. In de Barbie world. Oké, Barbie girl. Doet hij nog een wat smoesjes? Ik ga even dansen. Nee, wij samen. Ja, doet hij nou... Ik wil nog iets ergens doen. Kijk. Wat is dit ook alweer? Zuur? Wat is dit? Zuurzoet. Zuurzoet is het? En ik doe een beetje zuurzoet, ja. Weet je wat ik doe? Wat is dit? Dit is de laatste Reclame. van het tweede toegangskaartje. 3, 2, 1. Even aan de kant. Dat is ook niet lekker. Maar die net zo vaak. En we hebben puppies. En wij hebben puppies. En het lied gaat nu uit. Ja. De muziek gaat nu uit. Welk lied vind je leuk? Welk lied? En we gaan nu naar de puppies. Want die hebben we. Oh. Ja, puppypoepies. Grapje. We hebben nog geen naam eigenlijk. Nee. Ja, nee, niet. We zijn nog niet eens. Zij heeft vanochtend geboren of vanavond. Nee, ik weet- vanavond denk ik. denk vanavond. Ja. Ja, midden in de nacht. Gewoon in het eentje heeft het hondje gelijk in. Even. Dat is een puppy. Nee, jij denkt van nee, dat mag niet. Dat zijn de puppies.
Maak even een filmpje Dit is de van mij. moeder. Film mij even. Daar zit ze Ik met heb er de... eentje vast. Kijk, laat hem even zien. Dit is er een. Ah. Hij is zo schattig. Waarom beweeg ik eigenlijk het etentje? Hij ligt hier. Kijk, daar. Nee, film mij even. Hij ligt hier zo. Daar is ze. Doe niks. Ik kan wel goed zwaaien. Dat moet. Heb je dorst? En dat was het weer van vandaag. Abonneer op mijn kanaal. En als je naam weet voor de puppies, zeg het dan even in de reactie. Heel beneden. Laat even alle... Puppies? Wacht. Ik laat ze zien. Ik laat ze zien. Nee. Kijk, Bo. Oké, Deze? deze hebben jullie al gezien. Maar ze zitten te drinken, dus ze kunnen niet. Ja, Die gewoon kunnen niet. tegen vlechten. Zo'n soort. Oh nee. En sorry. het zijn deze mannetjes. Dus Ze jullie zijn allemaal mannetjes. jullie kunnen mannetjes en vrouwtjes stelpjes. Nee, doe maar 4 mannetjesnamen. Want het zijn Nee, mannetjes. mannetjes, dames mag wel. 4 mannetjesnamen. En meisjes mag ook, maar er moeten ook mannetjes tussen. Maar zet er daar even achter, want zo denken we denken dat het een jongensnaam is. Of een meisjesnaam. En bijvoorbeeld jongens en dan doe je Even, puntje en dan schrijf je namen op. ja. En dan daaronder meisjes, puntje en dan kan je ook naam schrijven. Maar dat moet niet. Maar het is wel fijn. Want we hebben nog helemaal geen namen. En we gaan... Doei!